In Addis Abeba, de hoofdstad van Ethiopië, lijkt de oorlog ver af, maar niet voor iedereen. Almas komt uit Tigray, waar de oorlog zich afspeelt achter gesloten deuren. Want in het grootste deel van de regio zijn alle communicatielijnen nog altijd verbroken. Vandaag hoort ze voor het eerst iets van haar familie. Just today that I'm calling to my brother, they are okay. He is taking a mobile from his friend and calling just mother and your child are okay. Just simply he said like that. Net voor het begin van de oorlog kwam ze niets vermoedend naar Addis Abeba voor een workshop van een week. Ze liet haar dochtertje van 2 achter bij haar moeder van 75. Yeah, it is too painful to stay here because I'm here. I'm in the hotel because my account was blocked here. Even I couldn't get any finance to buy any food for myself also. And the worst thing is also my plan was to stay here for a week. I didn't left enough money to my mother. I'm praying day and night. Just I'm going to the church. Please God help us because nobody can help us. At this time, because I'm a Tigrayan. Het is de reden waarom Almas anoniem wil blijven. Vele Tigreërs worden geviseerd en zijn bang. I didn't experience such kind of discrimination. Even I do have my younger sister. She's a civilian working in a military office. So, because she is a Tigrinya speaker, she is suspended from her work. Ondanks het feit dat de Tigreërs maar 6% van de bevolking uitmaken, hebben ze dit land 28 jaar lang gedomineerd, zowel politiek als economisch. Het verlies van die macht in 2018 ligt aan de basis van deze oorlog. Hun bewind bracht vooruitgang, maar ook keiharde repressie. Vooral in Amhara, de regio naast Tigray, voelden ze zich onderdrukt en een deel van hun land werd door Tigray ingelijfd. Hier, over deze brug, rijden we dat gebied binnen. Officieel vormt deze rivier de grens tussen de Amhara-regio en de Tigray-regio. Maar de Amharen hebben van deze oorlog geprofiteerd om een heel stuk van de Tigray-regio in te nemen. Opnieuw in te nemen, zeggen ze zelf, want het behoorde vroeger aan hen toe. ምክንያቱም እኛ ከነሱ ቦታ ሄደን የመስራት አቅም የለንም በፈለግነው መንገድ ገብተንም አንሰራም ሰርተን የመብላት አቅም የለንም እንስራ ብንልም በርግጥ አያሰሩንም ስለዚህ እኛ ደግሞ ይሄ ነገር በመነሳቱ ለኛ ትልቅ እድል ነው ብለን እናስባለን. Omdat het leger van de Amhara-regio hier heeft meegestreden met het nationale leger tegen de Tigray-strijdkrachten, werden ze hier heel snel verslagen. Hun legerbasis hier werd al snel met de grond gelijk gemaakt. Hun tanks werden verwoest. Het is nu vooral het Amhara-leger dat dit deel van Tigray nu onder controle heeft. Thank you. እኛም እናመሰግናለን ቦታችን በማግኘታችን በጉልበት ነው የወሰዱት በጉልበት ደግሞ ያው But officially this is still Tigray that you took by force. Shouldn't it be taken by law? ልክ ነው በህግ ለሰጠ በህግ ትመልሳለህ ይሄ ምንም ማለት አይደለም ኦሬዲ አሁን ዋናው ነገር ቦታውን በምንም ይሁን በምንም ቦታችንን መያዛችን አንዱ ትልቅ ነገር ሆኖ ከዚህ በኋላ ያለው ነገር ምንድነው ለሚለው ነገር ደግሞ እሱ የመንግስት ጉዳይ ነው Did civilians die? ምንም አይነት ያለ ምንም እንከን ነው ጦርነቱ ከሰሮቃ ጀመረን እስከ ተከዜ ድረስ በውጊያው ላይ እስካሁን በጣም ጥሩ በቃ እርግጠኛ ሆነን የምናገረው ነገር በዚህ ላይ የደረሰ ጉዳት የለም ቤትም ጭምር We zien inderdaad maar weinig schade in dit deel van Tigray. Wel lijken, maar zijn dat wel militairen? En wat met die half lege dorpen waar we doorrijden? Waar zijn de Tigreërs naartoe? Het is moeilijk om hen te vinden en als ze er al zijn, voelen ze zich opgejaagd en willen ze onherkenbaar blijven. So the people is now they are very in danger. Ja. So they like to go to another place, safe place, to Sudan or to another place. There are so many thieves. They thief their cattle. Een dorp verderop vertelt een man ons over huizen die in brand gestoken zijn, als de strijd hier al voorbij was. ሌሊት በ7 ሰዓት ነው ከጦርነቱ በኋላ After the war. ማን አናውቀውም ማን መሆኑን ሌሊት ነው አናውቀውም And who lived in the house? የተቃጠለውን ሁሉ የትግሬ ነው
Van de burgemeester van het dorp mogen we de in brand gestoken huizen niet filmen. Wat mij verbaast hier is dat hier op dit uur, rond 4 uur, 5 uur 's avonds, zo weinig volk op straat rondloopt. En heel veel huizen die dicht zijn, die gesloten zijn. De meeste Tigreërs zijn namelijk vertrokken. Worden ze hier weggejaagd? We besluiten verder te rijden, over de bergen, dieper de Tigray-regio in. We stellen vast dat de Amharen de Tigray-plaatsborden al hebben weggenomen en vervangen door eigen borden. Welkom in het land van Amhara staat te lezen. Aan deze brug eindigt hun nieuwe territorium en lijkt ook onze tocht te stoppen. We kunnen niet verder. Dit is dus de reden waarom we niet door kunnen. De strijdkrachten van de Tigray-regio hebben de weg hier doorgesneden, waardoor niemand door kan. Wij kunnen dus ook niet verder. En dat is het gebied waar alle journalisten, hulporganisaties naartoe willen, want niemand weet wat daar aan de hand is. መከላከያውን ወይ ደግሞ እኛን ለማዘግየት የተሰራ ስራ ነው። ይህን እንትን ካሉ በኋላ መጀመሪያ ከብት የማሸሽ ስራ ነው የሰሩት እዚህ አካባቢ የነበረ። ይህን ካሸሹ በኋላ ይህን ዘግተው ቀጥታ የማምለጥ ስራ ነው የሰሩት ማለት ነው። We nemen een omweg langs de grens met Eritrea. Tientallen kapotgeschoten legervoertuigen getuigen van een zware strijd. Deze bus reed hier wellicht voorbij op het verkeerde moment. Kilometers lang rijden we langs lege, verlaten dorpen. Waar zijn die mensen naartoe? አለ ሰው በጣም ብዙ ከጫካ ጋር ነው ያለ። ህፃኖች ይዞ ልጆች ይዞ በጫካ ነው ያለ ሰው። በጣም ግፋት አለ እዛ። ግፋት የሆነ ግፋት ነገር አለ። በቃ የእንትን ችግር አለው። የውሃ ምናምን ችግር አለው። ሰው የሌለው በጣም የሆነ ሰዎች አሉ እዚህ በጣም ነው የሚጋፉ ከኤርትራ ምናምን የሚመጣቸው እዚህ ለመዝረፍ ብር ከያዝክ ያሳድጓል። ለወጣቱም ለመጋፋት በቃ ብዙ ነገር ነው ያለ እዚህ። We bereiken uiteindelijk Shire, een stad waar de wereld tot nu amper informatie over had. Hier hebben ze al meer dan 7 weken geen telefoon of internet meer. Er is amper benzine, voedsel, water. Gebouwen zijn zwaar beschadigd door de oorlog. En nee, er zijn niet alleen militaire doelwitten beschoten. 1, 2, 3, 4. Look, in my house, we are sleeping here. 8 families sleep is here. And what is the civilization? Who did that? Eritrean soldiers and Ethiopian militaries. They shoot to the house? Yes. Why? I don't know. Iedereen klaagt over Eritrese soldaten, maar volgens de regering strijden die niet mee. Mensen tonen ons filmpjes waarop te zien zou moeten zijn hoe Eritrese soldaten hun spullen stelen en meenemen. Ook het ziekenhuis van Shire is volgens de enkele verpleegkundigen die er nog willen werken grotendeels leeggeplunderd door Eritrese soldaten. Het is er een puinhoop. Empty? Yeah. What was here? The medication. Medication. Stored medication. ጨርቂ ኣሲረ ማለት ነው ስወዲ ሃፍተ ኮይኑ ካብኡ እንዳሃር ግን ሓካይም እዮም ተሓቢሮም ናብ ዘምፅኦም በቃ በቲ ዘሎ ሓካይም ምንም ብረላ ክፍቲ እዩ ሃይሉ እዩ ክስፈይ ዝግባእ ዝነበረ ምንም ዓይነት ክስፈይ ኣይከኣልን ሓደ ናይ ምግቢ ሕፅረት እኒአካ ምግቢ ምንም ኣይንረክብን ዘለና ስለዚ ተቆስሉ በቃ ሃምስ በሉ De meeste dokters en verpleegkundigen in het ziekenhuis durven hier niet meer werken. Enkele vrijwilligers houden de boel min of meer draaiende. Superia, baka. Okay, she was diabetic patient. እሺ ካው ከመይ ተማማጽ ነው ንስዳ ንሳስእን ክትብል ተላ ቅትል ተብል ታ መድሓኒት ክትረክብ ጥዒቱ Of hoe onschuldige burgers slachtoffer worden van een oorlog over politieke macht. Slachtoffers die verborgen moeten blijven.